Die woensdagnamiddag reed ik zonder bestemming van Bronniger naar Borger, van Borger en Gieten, van Gieten en Eekst. Ik reed langs het Hemelriek. Alles ging voorbij. De restaurants, de winkels, lu op de fietsen, lu lopend. Senioren die de tuin aanharkten, oma's met kleinkinderen in wandelwagens, kinderen onderweg van school en huis. Alles leurde ik achter en alles leurde ik naast mij. An, Anlo, Zuidlaren, Zeegse, Zijden. 3 kilometer ver Norg was een wegversmalling met verkeerslichten. Wegwerkers waren gangs met klinkers, stoepranen, watergeuten, kolken, putten en asfalt. Ik stopte voor Oranje. Een trillapparaat probeerde boven het lawaai van een verkeersvliegtuig uit te komen. Achter mij stond een trekker met een motor op volle toeren, alsof het locht eerder groen worden zou met veel gas. Elektrisch drukte ik het raam in het portier omhoog. Stief naast mij was de bushalte. Ze stond te wachten. Rooie leren tas naast haar op de tegels van het busbordes. Ik keek, zij keek, wij keken. De koningin geliek. Voor ik het glas in de deur van IJs en Onder gaan leut, druk ze zonder vragen het portier los. Mooi, je hebt een passagier. Hoge stemmen, glimlach. Ik trek de wenkbrauwen omhoog, ik leut de wenkbrauwen zakken. De mondhoeken gleden mij synchroon en achter. Ik hield de haan aan het stuur, aan de pook. De paan van de lange zwarte jassen vulden bezik toen ze zitten ging. Ze droeg een rok tot net aan de knijden. Hoge laarzen met rijgveters. Witte, volle blouse met kreukels. Strak leren riempie om de hals. Het locht is groen, zei ze, en tiet dat ze de gordel vastmeuk. Een man met oranje fluorescerende strepen op het jak zwaaide met de hand. De sigaret gluide hem tussen de vingers als een gevarenlamp. In de andere hand een telefoon. Deurrieden, zei je, zonder woorden. De klompen stevig in het zaand. Ik gaf meer gas als nodig was. Ik voelde hoe de haand mij het haar en achterstreek. Mijn eigen haand. Ik greep van ijs de pook en schakelde in 4. Ik zat tussen 2 projecten. Interim manager bij gemeente X, Anermand en Y op pad en Z. De reorganisatie bij X was krap aan klaar. Ik had de boel opschoond in opdracht van lui die langer bij de gemeente werken blieft. Burgemeester en wethouders waren het al zat best. Jeugdwerk, politie, andere zorginstellings, al dan niet subsidieerd, die langs mekaar werkten. Draakketensubsidie, jeugdhonksubsidie en wieder subsidie om loverboys uit de buurt te houden van domme schapen, zoals de burgemeester zei. Schoolprojecten voor sport en tegen drugs. En 3 verenigings van 50-plussers met weer aan de wensen. 12 loketten, 13 bazen, zei de gemeentesecretaris. Dat moet aans. Ik deed wat mij vraagt weer. Ik weer goed betaald. Niet om populair te winnen. En, zei ze, worg je de reizen hen? Ik was niet benauwd de mond los te doen. Ik had zwiegen leerd. Ik nam gas terug in een flauwe bochte. Op de S was een drijfjachtgangs. Hier roept lekker, zei ze. 2 schoten krap achter mekaar. Ze keek mij aan. 2 grote ogen. Bruin. Grote pupillen. Zwart. Dat hoefde niet te betekenen dat er drugs in het spel waren. Ze was een schiere vrouw.
belladonna's hebt van nature grote ogen en grote pupillen. Rond de 40, meende ik, en ik had door kiekop. Ik vergiste mij niet vaker in de older. Meer als 10 jaar older. Wisse. Ik zie niks. Ze had de wenkbrauwen varft. Zwart. Ze deed het kekke hoedie af. Lange nek. Het haar kunstig bij mekaar. Een enkele grieze achter het oor. Je roept lekker, zei ze van ijs. Wild mos? Je houdt van intimiteit, zei ik. Van ijs, twee schoten krap achter mekaar. Drijze patriezen blaften. We stonden van splitting. Kut keek ik naar rechts. Ik sloeg linksaf. Ze wist hoe de hazen lopen. Alles op zijn tijd, zei ik. Ook intimiteit. Ze schuif de paan van de jassen wieder beziet. Een rood leren hessie weer zichtbaar. Ik zette de wagen op een parkeerplaats. Zonder wat te zeggen stapte ze uit, trok de jassen uit, legde die over de achterbank en ging van ijs naast mij zitten. Bien over mekaar. Met een schief oog keek ik in de spiegel. Ze streek het haar rechte en leut de lippen over mekaar glieden. Ik reed langzaam voort. Ze zette de voeten naast mekaar. Het was niet slim warm buiten. Ik wist dat het niet slim warm was. Het dashboard gaf aan dat het nog geen 10 graden was tussen Norg en Westervelde. Ze zette de verwarming hoger. Ik gluide. Krap een uur later parkeerde ik de auto bij een café in de punt. Als je geen doel hebt, kom je overal, zei ik. Ze hield de deuren voor me los. Ik weet niet of je geen doel hebt, ik ben benijd. Mijn meest nabije doel is een plek aan de open heerd. Ik wees naar de schouw in het midden van de gelagkamer. Als het kan, zorg ik voor uitstel en laat ik de tiet het werk doen. Praten kan altijd nog. Het eeuwig zwiegen heeft ook zijn charme. Alles wat hij had opzegt, dat raak ik kwiet. Op een vierkant tableau van glazuren tegels braande een open heerd op aardgas met metalen houtblokken. Randy Newman zong over het kroeggefluister hen. Hier zo'n geheim, nooit wiederkomen als de schustien. Ze had Frans studeerd, in Parijs en in andere steden. Ze had de wereld zien. De obervreug wat we drinken wilden. Sabine bestelde. Ze vroeg niet wat ik wil. Ik kreeg wat zij wil dat ik kreeg. Ze werkte in Assen in Motel den Uyl. Middagdiensten en avonddiensten. Coördinerend, regelend en wat er wieder nodig was voor tijdelijke zaken. Een woord over de grub was handig, zei Sabine. In de horeca moest je het benaam hebben van doventaal en van lichaamstaal. Het liefelijke, zei ze. Sabine had de hotelklaan niet hoger. Haar ogen gleden langs dusvlegels, pikhaken, grusharken, een eenskeerts ploeg en aandacht geraakt dat kunstig aan de zolder in jachtlust monteerd was. Ik kijk altijd wat aans kan. Ze pakte mij de hand. Wil u weten wat ik veranderen zul? Ze had zien dat ik haar blik langs de zolderbalken volgd had. Dat liep me nog te vroeg, zei ik. Ik weet nog niet eens hoe je nou bent. Ik leurde ogen opzichtig over haar lief gaan.
Ze had de laarzen onder het tegeltableau schuiven, de voeten op de eikenraad. De grote tien stond wat los van de andere tien die een schiere riegen vormden. Helder rode lak op de tiennagels, een paar krassen. Ik voelde hoe ze mijn blik volgde. De enkels, de kuten, al hoger mijn blik in trager tempo. Ik was met de ogen bij de kneden die rond en vormelijk en bomen staken. Met dat mijn blik zich verlegde, trok ze de zeum van de rok omhoog. Traag. Ik hield het hoofd stille. Ze aarzelde met de rokzeum. Ik zag haar bomenbeen, stevig, spierd, een moedervlekken. Ik bleef kieken. Ik voelde haar ogen achter mijn oor prikken. Ik beweeg het hoofd. De ober kwam met twee glassies en een stien kruk met een liqueur lokaal. De ober in het pak met strikkie kon niet zien dat Sabine geen slippie droeg. Mondiaal denken en toch de traditie beminnen, dat kan goed met mekaar. Sabine zette de voeten op de vloer en vulde de glazies. De lucht van vlierbessen, jeneverbessen, kaneel en nagelholt kreup mij in de neus. Na de eerste slok had ik haar de lippen willen beuren. Ik deed het niet. De ruggen koud, de kop hiette. Ik zweeg. Wat mis ik met deze vrouw die mijn pad kruist had? Een veertiger met een leren rok, riegleersen met rits achter de veters, rode lippen, zwarte wenkbrauwen, enkele grieze haren en geen slippie. Ie zegt niet veel, zei ze toen ik zwieg naar haar rokriem, haar blouse, haar hals keek. Ik nipte aan het glas. Dat betekent niet per se dat ik niet veel te zeggen heb, zei ik. De alcohol braande mij de tong. De vlammen in de heert wapperden hen en verdan bij elke maal dat de cafédeuren los en dichter ging. Randy Newman maakte plek voor Sinatra. Nancy. Het was einde april. We stonden op de parkeerplaats. Sabine haalde de haan van de motorkap. Ze sleurde lange zwarte jassen over de arm. Kurt keek ze naar het bord met een samenvatting van de natuur. Naam van planten en roofvogels, vossen, moezen, knin. Wat blijft er te raden over als je overal en altijd uitleg van alles krijgt? Het was geen vrouw. Wat met een mens met antwoorden? Ze wees naar de munitieopslag achter het gaas aan de andere kant van het pad. Niet roken, geen open vuur in tijd dat de wereld brandt. Ze lachte. Wie erop leurden wandelaars honden tussen de bomen rennen en vogels van de nesten jagen. We sleugen rechtsaf, leupen naast mekaar en wordt het kwart smaller weer, leup ik achter haar. Afstaand, maar niet te veel. Ik wist de lakte nagels in de riegleersen. Ik wist de moedervlekken op het bomenbeen. Ik wist van het slippie. Wat wist ik? Wat weet ik? Dat was de lijfspreuk van Montaigne, zeker in Hollands. Montaigne was Frans. Sabine keek niet om. Ze hulde pas niet in. Ze verschuif de jassen en de linkerarm. Voor mij verschuiven de beelden, de ruggen, de schouders, de rokzeum en hoger beweegde moedervlekken. Als ik een jagerwes was, had ik u raken kunt, met gemak. Ik volgde de prooi. Ik werd wild. Als dat een vraag is, zei ze. Ze vertrouwde, maar bleef vooruitkieken en de akker,
die aan het einde van het pad tevoorschijn kwam als uit een verrekijker. Als dat een vraag is, heb ik een antwoord. Ik weet van alles en ik weet van alles niks. En om het af te maken toen ik zwiegen bleef, en dat is mij genoeg. Ze nam het smalle zaadpad tussen de eerpel en de bosraad. De boer had de flinten nu de akker tegen de bosraad gooid. Overbodige oogst van jaren. Lillijke stienebulten. We lopen zwiegend wieder. Ze draaide hierom en lachte mij in tegen. Kiek, zei ze. Ze wees naar taandwielen en andriefstangen van een eerpelrooier die in het bos te roesten lagen. Dat is de mechanisering van de wereld. Er komt een tiet dat het mislukt. Dan griept aander tanen in mekaar. Ze wachtte tot ik haar na was en pakte mij bij de hand. Die vuurstien, flinten, keiden of hoe je ze ook noemen wilt, die raakt we nooit kwiet. Ik wou mij bukken om een kei te pakken. Wat onze traditie is, dat blijft ons te na. Ze hield mij tegen. Ik voelde haar haat in de nek. De late nommendagszon scheen haar in het gezicht. Ik voelde mijn erectie. Straffer, strammer tegen de riem van de box. Met de vrije haat breurde ze mij kort de lippen. De asem versnelde mij. Ik zag hoe haar hand van mijn mond voortgleed. Ik voelde hoe haar vingers over mijn bust het pad en mijn wapen vun. Wat een man en een vrouw doen met, dat met ze doen, dat is al eeuwen zo. Wat de wereld er ook van vindt. Ze kneep zachtjes in mijn munitiedepot. Ik zwieg, zei ze. Ik kan jou schroon laten. Ze kneep met volle hand. De zwarte jassen en de leren rok. Meer was er niet tussen haar en mij. Boven ons condensstrepen op 10 kilometer hoogte. Boven de boomtoppen een eenmotorig vliegtuig op weg en eelde. Ze vlijden de jassen naast de taatwielden en de eenscherige ploeg die half onder de Amerikaanse vogelkers verdween. Wat weet hij? Met één haat knupte ze de rokles, de kokerig leed omdeel. Zwart haar, zwart glinsterend haar, zonder griezen. Het rode hessie, de blouse. Ik trek de schoenen uit. Op blote voeten stond ik in het warme zaad. Ik voelde de flinten. Wat weet hij? Het was geen vraag. In kanten BH stond ze op hoge riegleersen aan de bosraad. Zwart haar, zwart glinsterend haar. Grote ogen met uitzicht op nachtschade, uitzicht op eerpelaand, strakke riem met zilveren stiekels om de hals. Eén bust miste, een visgraat als souvenir aan de chirurg. De andere bust hing als een giezer wildeman aan de waslijn met een overmorse tepel die als steeltje hem veuren wees. Ze lachte mij in tegen, een kutte knik met het hoofd en achter. Wat wus ik? Ik knupte mij de bokslus. Ze deed een stap en achter. Ik stapte hem veuren. Ze pakte mij bij mijn gemach en leut mij op de jassenzakken. Ik lag op de ruggen tussen de taandwielden en de eenscherige ploeg. I zwiegt, zei ze, maar je jong kerel heeft het grootste woord. Zwieg, ik vertel jou wat hij niet weet.
aan weerskanten en knijen op de jassen. Sabine schuif over mij heen. Ik voelde de veters van de leersen tegen mijn bovenbeen. Mijn dochter verleur het hart en later de ziel aan een loverboy. Motel den Uil. Dag en nacht, drugs, seks en rock and roll. Wat muziek. Ik raakte een toezel. Mijn kind was ik kwiet. Ik verleur mijn bust. Ik verleur mijn man. Ik verleur mijn werk. Frans wou mij niet langer. Geniet voor Frans. Traag beweeg ze op en neer. Ze glum, ik glum, wij glum. Ik kan met de muiten lusten. Alsof ze het wus, vertrouwde ze het tempo. Ik raakte achter de poest. 13 hulpverleners, hichtte ze. Van de nood maakte ik een deugd. Van de nocht van Malu maakte ik mijn werk. Ik regel tijdelijk genot voor elk die wil en betaalt. Op zijn Grieks en op zijn Frans. Ze begunde aan een roege rit. U de varte hoorde ik Sabine met hoge stemmen. En ik, als ik kom wil, waar ik niet ben dan. Een half uur later werd ik wakker. De zon was voortzakt achter de boswal. Ik zat onder de rode mieren. Alles jeukte mij. Ik was goed betaald. Sabine had mijn kleren net eens over de eenscherige ploeg gelegd. Ik zag speuren in het zaand. De locht van nagelhout, kaneel, vlier en jeneverbessen trok mij de neuzendeur. Een Vlaamse gaai schrouwde. Wie erop in de bos kreeg een antwoord van merels en van spreeuwen. Ik volgde haar speur weer om me. Bij donderen was de weg opbroken. Het verkeerslicht sprong op oranje. Ik trapte het gas dieper in. Ik zwaaide naar de vrouw op het busbordes.